En wat weer de vraag van deze week alweer? Hey Jurre, dat is een hele mooie vraag. Ja. Hoe kun je een ei vinden in een groot stuk land? Nou Jurre, dat is net zo moeilijk hè, dat zie ik jaren geleden zelf leren. Ik ren al even van die laan in. En Reinoud, wij vinden die filmpjes eigenlijk best helemaal leuk. Toch? Ja. Dankjewel voor het compliment. Yo, hoi. Hey, Sint-Jan. Hey Reinoud, Wat is dat nou? ik zat lang even niet, ik zal je bij de orange zijn. Nou, ik heb echt het hele lang aanzacht en even mij dat je nooit te vinden. Wist dat zeker? Zeker weten. Moest toch maar eens bij mij mooi komen, zal ik ze snel zitten. Oké. Dan ben ik wel heel nieuwsgierig. Hey Sint-Jan, hoe wist je dan dat er einden in de land is? Ja, dat begint al achter de hekken. Dan is eerst het gedrag van de vogels observeren. Daar begint het mooi. En wat voor gedrag vertoont die vogel dan? Nou, als ze rustig binnen of heel wild binnen, er zit een heel verschil tussen. Dus hoe rustiger ze binnen, hoe groter de kans dat er al in binnen. En hoe wist je dan waar ze liggen in het land? Het mooiste is eigenlijk nadat er een zwarte kraai of een roofvogel of zo gaat, werd ze op slaan en dan ploffen ze vaak del. Nou, de kans is groot dat ze daar in de buurt naast hebben. En als het land dan inrenst, ja, wat er dan bij komt, het vaak het vrouwtje, die vliegt even op en die gaat 20, 30 meter verderop weer zitten. Nou, dan is de kans echt groot dat er aan liggen. En hoe denk je echt dat in dit land aan liggen? Ja, daar verderop te liggen aan. Ik zou ze niet snel zitten. Nou, ik ben heel nieuwsgierig. Monsieur, hier hebben we zo. Een broertje. Ja, jouw steeks. Prachtig mooi nest, hè? En hoe wist je nou dat ze hier liggen? Nou, wat ik je straks al vertelde, dat vrouwtje kwam er heel mooi wijfelen en ging verderop na een paar meter verder weer zitten. Ja, dan is de kans groot dat het daar in de buurt ligt. En zo'n prachtig nest, ja, dat kan je hartstikke niet missen. Nee. Hey, en wat is dan de vervolgstap? De vervolgstap is dat wij een stok plaatsen, we registreren hem in een app en dan had de boer dan een keer eventueel in het land bezig met, nou, dan weet er precies waar de nest is. Moest toch nog even wat meer weten wat die boer nou doet om die skriers op die lip naar zijn land te halen? Stuur die vraag dan op via een filmpje, via WhatsApp naar dit nummer en dan zorg je in weer in een nieuwe video.